Ik heet jullie allemaal welkom vandaag te Para-Oost. Om te beginnen, kunstgrasmat veld voor Paranaam. Velen weten niet wat dat betekent. Vandaag zijn we hier, jawel, voor opening van onze eigen kunstgrasmatveld op Paranaam. Ik wil jullie feliciteren. Maken jullie er goed gebruik van. Wanneer ik kijk naar bepaalde kunstgrasmatvelden die er zijn opgezet, dan heb je gezien dat ze wat vernietigd zijn geworden. Om eerlijk te zijn. Maar dat mag hier niet gebeuren. Ik liep zo net naar binnen. En ik merkte dus dat ieder breit. Weet je, de mensen zijn breit. Die mensen lachen. Die mensen zeggen, die zien wat er hier zo gebeurt in Para-Oost. Is uniek. Dit hebben we nodig. Dit is het beleid die de regering ons moet geven en wat we allemaal willen beleven in het district. Dit is de derde voor Para. En we werken eraan om nog meer hier in Para te krijgen. Maar je weet, Paranaam en Domburg zijn niet op één dag gebouwd. Dus we gaan langzaam. En u weet het ook. We zijn geduldig. Ja, we zijn geduldig. En dat is nu beloond. Ja. De jeugd is blij. Ja. De ouderen zijn ook blij. Kortom, de hele samenleving hier. Zie ik telkens met een lachende gezicht wanneer ze naar deze richting opkijken. 8 scholen in de buurt. En zij gaan in de ochtenduren gebruik maken van deze faciliteit. En dat is eigenlijk de main purpose. De jongeren willen bereiken. Ik weet dat vandaag een droom van velen hier in Paranaam wordt verwezenlijkt. Wij als ministerie van Sport en Jeugdzaken voelen ons verantwoordelijk om ervoor te zorgen dat de sportfaciliteiten er zijn. We hebben vandaag hier een nieuwe mini kunstgrasveld in Paras dit de derde. Ik wil u vragen, gaat u zuinig om met dit veld? Het heeft heel veel geld, tijd en moeite gekost. Ik wil u ook vragen om goed gebruik te maken van de coaches die zijn opgeleid. De KNVB helpt ook door het opleiden van zogenaamde world coaches. En world coaches worden hier in een aantal dagen klaargestoomd met life skills, voetbal en dus het beheer van eventueel zo'n veldje. Dat is Paranaam gebeurd hier en in Pont Buiten ook. En daar worden ook nog certificaten voor uitgereikt. Aan degene die dat hebben doorlopen. Dus dat is erg goed. Daar ben ik persoonlijk ook heel trots op. Maakt u gebruik van hun expertise en ervaring. En ook op de coaches doe ik een beroep. Dat u er bent voor het district, want dat heeft u beloofd. En dat we verder onze talenten van Para kunnen ontwikkelen. Ik vind het echt leuk om te trainen. Ik speel voor Transvaal, dan moet ik helemaal in de stad gaan trainen. Maar nu is het beter, dan kan ik bijna elke dag trainen. Al train ik niet in de stad. We hadden geen kunstmatveld hier, maar nu hebben we één dag over. En ervan genieten. Als het regent, is er geen plaats om te voetballen en zo. Dus als er een kunstgras is, dan kunnen we vrij spelen. Zolang ik vrij ben, speel ik elke dag. Elke dag kan ik voetballen. En ik denk dat wat de president gezegd heeft, we kunnen het in het Nederlands zeggen, we kunnen het doen, maar we kunnen ook zeggen, yes, we can do the job. Mag ik een applaus voor jullie allemaal die dit hebben gerealiseerd?